Hallo. Goedemiddag. Hallo. We komen voor de kleierkas. Ja, dat klopt. Hoe is het met de gast? Je zit in de gras ook bij Teddy Zegers. Hoe kom ik hier? Ja, zeker. Kom erin. Tilly, hij ligt voor hoeveel jaar aan geschiedenis? Nou, 40 jaar, 40, 45 jaar. Dus zo lang zijn we toch echt met verkleien bezig met de vastelovend. Vroeger was het natuurlijk altijd, ja, is een legerblouse aan of een dorenstrui. Ja, hij was rond de 20, 21 jaar. En toen zijn we eigenlijk met de kommerui op een gegeven moment gezegd van, zullen we eens een optocht mee doen? Toen hebben we ons als Donald Duck, hebben we gans pakken gemaakt, echt met stertjes achter, weet je wel. Dat was heel erg leuk. Maar ja, ik mag dat ook wel voor mijn mensen en mezelf eigenlijk al pakken, als we gewoon op stap gingen met de vastelovend. Maar zo is het ontstaan dat we met de optocht met zien gaan doen. En wat zien dan de eerste optochten eigenlijk? Ja, dit is een van de eerste pakken. Hier hebben de poppen aan het dansen. Dus we hebben eigenlijk ganse poppenpakken gemaakt. Maar we maken alles zelf. Of de pruiken, de ansruiten met uit wat erbij kunt kijken. Dit zijn pakken die zijn gemaakt met kant. Kant wat afkomstig is van gordijnen. En we hebben destijds een advertentie gezet in de Limburger. Van allemaal mensen die toen gordijnen hadden liggen, waar een stuk kant aanzoot, dat ze me maar moesten bellen, dan kwam ik dat ophalen. Nou, dat heb ik geweten. Ik ben 60 keer gebeld op één dag, toen waren nog geen mobiele telefoon en niks. Alle adressen genoteerd, ik heb er 2 of 3 dagen voor uitgetrokken, ben echt gereden, van Maastricht tot Mook. Overal op adresjes die gordijnen opgehaald, we hebben de kant eraf gehaald en toen hebben we daar kanten kostuums met gemaakt. En die pakjes, heb je die nog? Ik heb ze zelf niet meer. Wat heb je zelf nog wel? Wat kunnen we zien? Ja, ik heb zelf boven kasten vol kleier, kostuums, noem maar op. Maar voornamelijk allemaal nieuwe vastelovenskostuums die ik heb gemaakt, puur en alleen om ze te laten fotograferen. Uit bezigheid, uit hobby, omdat ik het leuk vind om ze te maken. En wat zien we hier eigenlijk? Dat zijn allemaal nieuwe kostuums. Ja, dit zijn de kostuums die ik nou nog heb en die ik heb gemaakt de afgelopen jaren. Ten behoeve van fotoshoots of voor mezelf, voor de vastelovend. Ja, de meeste zijn nieuw. Gewoon niet gedragen? Niet gedragen. Maar wat moet je met zoveel kostuums? Ja, dat weet ik zelf al. Ik vertel het niet meer. Maar dat is, ja goed. Het proces is voor mij heel belangrijk. Het maken vind ik het allerleukste. Dan laat ik het fotograferen. Ja, ik laat niet het eindpak fotograferen. Dan moet ik er ook een stuk of 8, 9 maken. Dat het zich leunt, zo'n dag. En dan krijg je ook veel kostuums. Ja, en dat kostuum achterop, dat is eigenlijk allemaal slipsen of wat is het? Dit zijn, ja inderdaad. Wie komt op het idee? Nou, er belde mij een man op en die had een winkel gehad met mannenkleding. En die vroeg of ik iets kon doen met een doos slipsen. En die waren allemaal nee, waren 400 slipsen met het prijskaartje er nog aan. Ja, ik denk, ja, daar kan ik toch iets mee doen, maar dat is, ja, gekregen en dat vind ik, dan moet ik er ook iets mee doen. Dan en dat bedenk je dan ook zelf? Jazeker, ja. En dan mag je het zelf? Ja, en er is ook een mannenjas van, een herenjas, maar dat heb ik 4 jaar wel verkocht. Dat wil je iemand per se hebben, dus ja. En ik zag net dat gebreide door achterop weer. Ja, heb je dat dan allemaal zelf gebreid? Nee, dat was met een kofferbakseel. Daar zo de mevrouw en die had 6 meter, die had alle restjes opgebreid en die had een lap van 6 meter lang. Ja, daar heb ik toch metgenomen voor 15 gulden of 15 euro. En dan kom ik dan met toe en ik denk, ach, dan ga ik het helemaal verwerken in een kleid. Wie heb je dat dan geleerd? Niet, ja, op mezelf, maar... je ziet gewoon begonnen? Ja, ben ik gewoon begonnen. Ik heb 2 links hangen vroeger, kost niks. Ik heb op kostschool gezeten, 4 jaar bij de nonnen. En die waren zo kwaad op mij omdat ik niks kost. Ik kost niet borduren, hukken, breien, noem maar op. Die duwden mij een tooflaken hangen, dat moest ik appliceren. En dat waren nog 4 jaar nog niet voor 3/4 klaar.
Maar goed, toen kwam ik eigenlijk van klooster op kamers in de stad. En al mijn geld ging op een kleier. En toen ging ik gewoon het toch eens zelf proberen zo'n rok te maken. Dan kan ze de geld besparen. Nou, dat lukte goed. En nog een rok. De volgende keer een blouseje. Ik ben heel lang mee bezig geweest. En maar kijken, wat bedoelen ze toch? Ja, zo heb ik het mezelf eigenlijk allemaal aangeleerd. En je zegt, ik heb hier alles voor liggen, ik zit er naar kasten. Wat ligt er achter die schuifdurkjes nog? Dat ben ik gewoon nieuwsgierig. Daar liggen eigenlijk de hoeden allemaal, want ja, die vallen vanaf. Hebben proppen. Hier liggen allemaal de huid opgeslagen, die huren bij die pakken. Dit is toevallig de L1 kleuren, hè, op dit moment. Kijk, kijk er gewoon allemaal uit. Hè. Ja, zeker. We zien er gewoon nieuwsgierig. Kijk, dat is de aangegeven, dat is een mooi gehoord. En wat is dat voor een hoed? Wat zit er precies allemaal op? Van alles. En dit is de hoed van de slipsen. Ook allemaal met slipsen gemaakt. Die had dan bij die... de huur bij het slipsen pak. Ja, de huur bij het slipsenpak. En dan hebben we hier nog de huur bij dat gebreide... Bij die gebreide jurk. Er zitten ook allemaal banden op, eigenlijk wat een beetje gebreid is. Ja, zo gang maar door. Hoe komt die liefde voor het zelf maken nou eigenlijk vandaan? Voornamelijk door de stoffen die me inspireren en de materialen die ik tegenkom. En ja, het begint met eindcombinatie en dan probeert zich steeds te verbeteren, eigenlijk gekkere dingen te maken, bij elkaar te zoeken wat past. Zodoende, alles. Kijk maar, dit zijn een hele hoop materialen. Daar heb ik over een stukje van liggen en ik vind dat zonde, ik kan nog niks weggooien. En dan denk ik, weet je wat, gewoon die allemaal aan elkaar zetten, die stukjes. En dan heb ik mijn stof en dan kan ik er dan een jas van maken en dan krijg je zoiets. Hier liggen alle stoffen die je gebruikt voor het maken van de pakken? Ja, precies. Hij bewaart eigenlijk alles wat ik heb. In de kasten zit ook van alles, maar hier liggen alle stoffen een beetje gesorteerd op kwaliteit, op dikte, op kleuren, op dessert, zomer, winter. Zitten er ook hele bijzondere stoffen bij? Ja, zeker. Die serie die daar ligt daarboven, dat zijn handgeknijpte stoffen uit China. Even een stukje pakken, je kent het zien. Die zijn nog maar allemaal 30 centimeter breed. Dus zijn ook allemaal van kleur eigenlijk verschillend. Want de karens die zijn aan elkaar gezet, die lappen daarna. Dus dit zijn heel bijzondere, kostbare stoffen. Die krijg je ook geen tweede keer, dat is het enige. Zelfs uit de kerk heb je stoffen gekregen, heb ik gehoord. Ja, uit de kerk ook. Dat kan ik je heel laten zien. Ik heb priestergezuivels gekregen en daar heb ik de borduursels uitgehaald. Eigenlijk uit die kazuivels en die heb ik een nieuw jasje gegeven, zoals hij Maria met moeder met kind. En dat is natuurlijk fantastisch. En dit zien ook dan die foto's die je bedoelt van, ik laat overal foto's van maken? Ja, ik maak een hele serie, dus dit is dan helemaal gebaseerd op het thema religie. Hè? Dus met geluid, met die priestergezuivels heb ik laten fotograferen in het Kruisheren Hotel, omdat ik vind dat dat een passende locatie is ook. Met een heel team, modellen, sieraden, show, alles pakken we erbij. En iedereen werkt er vrijwillig aan met, alleen maar voor een mooi plaatje te creëren. Wat ligt er eigenlijk onder het boek? Onder het boek zien mijn couture de muur. Daar ben ik eigenlijk voornamelijk nou mee bezig. Ik maak geen kostuums meer aan opdracht. Maar ik maak nou portretten van wollen stoffen. En deze moeten lies nog op. Of nog in. Want het is eigenlijk een hoes die over de lies gaat. Dus die zijn nog niet helemaal klaar. Maar onder hangen er twee die helemaal klaar zijn. En je kunt het zien wat het eindresultaat moet zien. Dit zien ze. Ja, dit is een voorbeeld van het laatste doek wat ik gemaakt heb. Dat is net klaar. Er zit er liefst al in. Dus dat is tijd nog even voor dat er nog een andere plek in gaat. Ja, dus eigenlijk van kostuums nog kunst aan de muur. Hè? Ja, precies. Dit is onze eigen interieur dat hij perfect past. Dus hetzelfde proces, kostuums maken en dit. Alleen met totaal andere materialen, een andere voorstelling, een ander lichaam, zeg maar, waar ze op werkt. Maar ja, het proces blijft hetzelfde en dat is mijn passie. Nou, een fijne vastelavond en bedankt voor het verhaal. Graag gedaan, vraag ook allemaal een schone vastelavond. Dank je.